Om God te openbaren. Amen. Om de wil van de Vader te doen. Om door de Heilige Geest geïnspireerd te zijn. Want velen denken dat Jezus kwam alleen maar om de mensen te redden. Maar Jezus kwam om de mensen te redden, om ze weer terug te brengen bij de Vader. Dat was altijd het doel van Gods plan om zijn Zoon te sturen. Niet om de wonderen en tekenen en om de genezing, die waren er uit liefde voor de mens. Maar dat was niet het grootste rijk om op te bezitten die God kwam brengen op aarde. De grootste was de redding van de hel. De redding dat je dood bent en maar ergens bent. Nee, dat de ziel gered wordt. God houdt zoveel van de mens, dat hij de ziel heeft gered. Dat hij de mens terug kan brengen bij een liefdevolle Vader, die je altijd al heeft gewild. Hier op aarde zijn de dingen tijdelijk. En wij mensen, ik ook, absoluut, ik ben geen habet, weet je. Soms zit ik te spreken en voel ik me soms een beetje hypocriet. Omdat ik ook denk, ja, Heilige Geest in mij, dit geldt ook echt wel voor mij. We hebben allemaal te maken met lust, met vlees, met verlangens, met emoties. En noem al die zwakten maar op die wij mensen hebben. Jezus had dat ook, anders werd hij niet uitgedaagd door de duivel. Maar Jezus wist de wijsheid. Hij kwam uit de bron meteen al, geboren door de Heilige Geest. Wij moeten de Heilige Geest activeren om ervoor te kiezen om hem in ons leven te laten en dat we daardoor geleid worden. Maar we hebben last altijd weer van of het voorgeslacht is, of het je vrienden zijn, of de school is, of de cultuur waar je in opgevoed bent. Even een zijsprongetje. Want als we nu kijken in deze laatste dagen, dan zien we ook dat er veel mensen zijn die verwond zijn en echt in de war zijn. Een identiteitscrisis zelfs hebben. Daarom alleen al hebben wij God nodig. Zodat je erachter komt wat jouw ware identiteit is. Amen. En dat wist Jezus. Zelfs voor ons christenen merken we dat we van glorie naar glorie gaan. En soms zijn die gloriemomenten juist op de momenten dat je gelouterd wordt, getoetst wordt, om verder te gaan, om te groeien, om de Geest steeds meer te leren kennen. Dat je denkt, wow, wat was dit een nare tijd? Maar in deze nare tijd, omdat ik me vast heb geklampt aan God, heb gebeden, misschien wel heb gevast, ben ik gegroeid. Wacht even. Het was niet de hel op aarde, het was geen eens van de duivel, het was van God om mij nog mooier te maken, om mij nog standvastiger te maken, om mijn karakter nog meer te louteren, dat ik meer op Jezus mag lijken. Soms zijn testen en trainingen goed. Dat zien we in sport vooral. Daar is voeding belangrijk, slaap belangrijk, discipline belangrijk. En voordat je een bepaalde sport beoefent en wedstrijden mag doen, moet je op wedstrijdniveau zitten. Het zou zielig zijn dat je weet, die heeft talent, want God weet al de talent die in jou, in mij zit. Maar om die op potentie te krijgen, dan moet er goede voeding bij komen. Het woord van God. Amen. Moeten we ons overgeven. En soms kunnen we ons alleen overgeven, als we ook daadwerkelijk de grootheid van God in ons leven zien. En zo wie Jezus weinig bekend in zijn kindertijd. We weten dat hij moest vluchten voor zijn leven. Dat hij in Egypte zijn jeugd heeft doorgebracht. Toen hij 12 was, weer terugkwam in Israël. En daar ging wonen. Maar verder weten we weinig. We weten pas, als hij 30 is, begint zijn bediening. De Zoon van God. Waarschijnlijk heeft hij heel veel geleerd in zijn kindertijd en tot zijn 30ste. Want hij wist veel, ook van de Torah. Hij wist dat, omdat hij ook bijbelstudie deed. Omging met mensen. Maar hij had altijd al die honger. En de Heilige Geest in hem. En de wonderen en tekenen. Dat weet ik zeker. Omdat hij zo dicht bij de bron leefde. En als wij steeds dichter bij de bron gaan leven, worden wij steeds vrijer. Dan maakt het niet meer uit of je met ziekte moet leven, bijvoorbeeld. Want je weet, God kan mij genezen. Maar als het niet gebeurt, ik heb het eeuwig leven. Amen. Jezus heeft mij gered. Wow, ik heb het eeuwig leven. Het eeuwige leven, wat is dat tegenover 80 jaar? Als we daar alleen over na gaan denken, zijn wij al heel erg dankbaar.
In onze jeugd, ik ook, denk je daar niet over na. Je wilt genieten. Maar uiteindelijk, door die momenten heen, kom je er ook achter. Was dit nou genieten? En we hebben nu een probleem. Het Oude Testament, de eerste boek van de Bijbel, zegt al. Ouders, opa en oma's, vertel dit woord door aan je kinderen. We zien dat de duivel het woord goed kent. En wat heeft hij gedaan? Hij heeft protestanten en katholieken gigantisch tegen elkaar opgezet, onder andere. Ik ken verhalen van mijn opa en oma. Die zijn niet leuk. Die hebben zelfs hun geloof daardoor verloren. Maar omdat er toch zoveel cultuur in Nederland op dat moment was, in Europa, met het geloof, gingen mensen door op dat stukje, zonder God, maar de cultuur doorgeven. En daar begint het al, hè? Door de pijn, door de verkeerde en valse leer, wat Jezus al laat zien, ook in die tijd, niks nieuws aan de zon. De kerk doet net zo goed mee. En op een gegeven moment zien wij dat de volgende generatie denkt, ja, luister even, wij mensen zijn hartstikke goed. Humanisme, we helpen elkaar toch, et cetera, et cetera. En wereldgezien zijn zij ook lief. Maar toen kwam er weer een generatie. En die generatie raakt al in de war. En nu hebben we te kampen met een nieuwe generatie die totaal van God los is. En zij weten geen eens meer of zij een jongen of een meisje zijn. Zij vinden de gekste dingen waar de Bijbel je voor wilt waarschuwen normaal. En zij kunnen er niks aan doen. Het zijn lieve mensen. Het zijn mensen die slachtoffers zijn door de christenen. Want wij mensen zijn allemaal hypocriet. Als wij het op een gegeven moment zonder God gaan doen, op een humanistische manier gaan wij allemaal vallen. Jezus was de volmaakte. Geen mens was volmaakt. Hij werd gestuurd. Niet omdat jij zo bijzonder bent, maar omdat God jou zo bijzonder vond. Want Jezus kwam niet om vriendjes te maken met mensen. Jezus kwam als een verzoening. Omdat hij wist, ik moet jullie terugbrengen bij God, want hij is de enige redding. Hij alleen kan jullie weer een leven vol bloei geven. En de generaties die na jullie komen in volle vrijheid brengen. Zodat de duivel verslagen weer misschien gaat worden. En Jezus deed zo zijn best in Israël. En toch lezen we in het evangelie dat dan mensen hem volgden. En als hij de waarheid zei over wie God de Vader was. Over wie hij was. Over wat hij kwam doen. Lieten ze net zo hard weer vallen. Nee, de wonderen en tekenen vinden we mooi, Jezus. We willen bij u zijn. Wow, hey, zag je dat? Vet man. Vet man, kijk. Hey, er groeit gewoon een been aan. Kijk dan. Hey, die tumor die viel er gewoon al vet. Ja, wat gaat hij straks doen? We gaan het kijken. Maar als Jezus zei waar het over ging. Bekeer je en zondig niet meer. Volg mij, want ik ben de Zoon van God. Ik ben gekomen. Niet om vriendjes te worden met jou. Maar om je te verzoenen met de Allerhoogste waar je nog meer aan hebt. Amen. En mensen wilden hem gisteren nog kussen. En die dag wilden ze hem stenigen. Wilden ze van de berg gegooid. Verdrietig toch, dat Jezus dit moest overkomen. En de christenen vandaag, die de mensen echt wil helpen, hebben veel wijsheid nodig. Veel wijsheid, omdat we in zo'n gebroken wereld leven. En de discipelen zeiden op een gegeven moment, Petrus, nee, u bent de Christus. Naar wie moeten we anders gaan? Naar wie moeten we anders luisteren? Wat een bemoediging op dat moment, ook voor Jezus, want Jezus is helemaal in het vlees gekomen. Hij voelde verdriet, hij voelde frustratie, hij voelde pijn. Maar één ding kon hij niet. Dat was zijn vader verloochenen. Omdat hij wist waar hij vandaan kwam. Omdat hij wist waar hij weer naartoe terug zou gaan. Omdat hij wist wat hem toevertrouwd was. Oh, wist de mens maar wat hem toevertrouwd was. Staan we daar wel eens bij stil? Wat jou? Sta ik er wel eens bij stil? Wat mij toevertrouwd is? Wij zijn geen entertainingclubje. Wij zijn niet hier alleen maar voor de wonderen en tekenen en om rijk te worden. Nee, wij zijn hier om te laten zien dat leven Christus is en sterven winst is. Amen. En daar hoort een training bij, anders is het onmogelijk, ook voor mij, elke dag weer. We zijn zondaars. En dat is een zegen om dat te weten. Omdat je dan weet, ik moet dicht bij de bron blijven. Wat Jezus heeft gedaan is onbetaalbaar. Wat Jezus heeft gedaan is onbetaalbaar. Niet wat een mens kan doen. Want dan kan je net zo goed boeddhistisch worden. Daar gebeuren ook wonderen en tekenen. We hadden vroeger Jomanda. Sommigen kennen hem wel. Maar Sylvia Millekamp is dood gegaan. Door deze valse leer. Maar er zijn ook vandaag christenen.
die zich zonder het te beseffen dezelfde praktijken doen als deze Jomanda. Ja. Zij zeggen keihard, als jij niet geneest, moet het offer groot worden. Ben jij bereid om meer te geven? Ja. Of ze zeggen, er is zonde in jouw leven. Of ze zeggen, je hebt het niet vaak genoeg beleden. De Bijbel zegt, wanneer jij een zonde beleidt, is het je vergeven. Amen. Dat is de waarheid. De Bijbel zegt, om niets heb je het gekregen, om niets moet je het geven. Amen. De Bijbel zegt, help de zwakken, kijk om naar elkaar. Help elkaar, bemoedig elkaar. Amen. Jezus zegt, wanneer de discipelen terugkomen. Jezus, zelfs demonen vlieden van ons weg. Wonden en tekenen gebeuren in uw naam. Maar Jezus staat op, hij zegt, wees daar niet blij om. Wees niet blij daarom. Dat ze opgetekend staan. Dat wij, jij, opgetekend staat in het boek van het leven. Betekent dat je eeuwig leven hebt. Dat je hier mag leven met een missie. Alles kapot mag maken in jouw leven. Hoe verdrietig het ook is. Want dat is verdrietig. En je mag rouwen, want je hebt te maken met emoties. Maar blijf niet in je gevoel zitten. Weet, ik leef hier met een missie. Ik heb het eeuwig leven. En ik zal mijn geliefde... hopelijk terugzien. Hopelijk. Laten we niet en ook niet in onze emoties soms stoppen. Toen mijn opa op het sterfbed lag. En ik wist, hij is Rooms-Katholiek. Maar ik wist ook dat soms... Ja, dat was mijn opa. Mijn opa, die had ook... een geloof. Ook soms gewoon vanuit zijn cultuur. Maar hij geloofde wel echt. Maar toch, toen hij op zijn sterfbed was, wilde ik wel weten... of hij geloofde dat Jezus de Zoon van God was. Aan het kruis was gegaan en opgestaan was op de derde dag. Dat hij voor zijn zonde was gestorven. Mijn opa keek mij aan op zijn sterfbed. Ja, dat geloof ik. Op de dag van vandaag. Hoe eng ik het vond op dat moment om te vragen. Ben ik op de dag van vandaag God dankbaar dat hij mij die lef had gegeven. Want mijn opa was van de oude garde. Zo praat je niet tegen ouderen. Maar ik ben blij. Dat ik niet heb geluisterd naar mijn angst. Naar mijn valse nederigheid naar mijn opa. Maar dat ik het heb gezegd. Anders had ik het nooit met zekerheid kunnen zeggen. Omdat mijn opa er gewoon ook wel eentje was. En het mooiste geschenk. Mijn mooiste geschenk was. Dat mijn oma vroeg. Wil jij op de mis spreken. De begrafenis van je opa. Ik was verdrietig. Ik was naar. Maar op dat moment. Want mijn opa was een duivenmelker. Kon ik het hebben. En mijn opa was een zakenman, had een grote zaak in Doesburg. Dus heel Doesburg zat gewoon daar, in die grote katholieke kerk. Ongelovig, niet gelovig, moslim, anders gelovig, alles zat daar. En ik kon hebben over dat wij niet verdrietig hoefden te zijn. Maar over de passie van mijn opa, de duif, de Heilige Geest. En dat de Heilige Geest ook een trooster genoemd wordt. Dat is niet voor niets, laat dat ook een bemoediging zijn. Als je pijn hebt, waarom zal God... de Heilige Geest om troost te noemen als er geen verdriet is. Amen. Er is verdriet. Er is leed in deze wereld. En dat weet Jezus maar al te goed. Er is verdriet. Er is leed. En Jezus kan zomaar wonderen doen. Maar het moet ons niet daarom gaan. Het moet er ons gaan dat wij in de boek des levens worden geschreven. Amen. Oh, wat had God vaak verdriet om Israël als wij de Bijbel lezen. Oh, wat had God vaak verdriet om Israël. Maar elke keer, en dat geldt voor mij en dat geldt voor jou, omdat God liefde is, is er een manier om weer terug te komen bij God. Maar dat was niet de manier hoe mensen dat wilden. Dat moet wel op de manier zoals God dat wil. En daarom stuurde hij zijn zoon. Daarom staat er in Johannes 3 vers 16, laten we dat eens lezen. In de context. In Johannes 3 vers 16 staat het volgende. Hele bekende tekst, maar we gaan hem lezen in de context en vers 17 lees ik er ook bij. Johannes 3. Johannes 3. Daar komt hij. Want God had de wereld zo lief, dat hij zijn enige zoon heeft gegeven. Opdat ieder die in hem gelooft, niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. En in vers 17,
God heeft zijn zoon niet naar de wereld gestuurd om een oordeel over haar te vellen, maar om de wereld door hem te redden. Vers 18. Over wie in hem gelooft, wordt geen oordeel uitgesproken. Maar wie niet in hem gelooft, is al veroordeeld. Omdat hij niets wilde geloven in de naam van Gods enige zoon. Dit is zo belangrijk. Dit is een tekst die wij vaak kennen uit ons hoofd. En dat we soms denken, God had de wereld zo lief dat hij Jezus stuurde voor jou. Maar wel op zijn manier. Niet op de manier van jou. Niet op de manier van de kerk. Niet op de manier van noem een bediening maar. Nee. Het evangelie is een simpele boodschap. En dat is bekeer je van deze wereld. Bekeer je van je zonde. En keer je naar God. Vraag wat hij van je wil. Amen. Wankel niet. Kijk jongens. Dit is zo geweldig. En als we zien steeds weer dat God omkeek naar Israël. Zo kijkt hij ook steeds weer om naar jou en mij. Zo kijkt hij zelfs om nu naar een toekomstige bekeerde satanist. De ergste satanist nu kan zich zomaar bekeren. Amen. Kan God zomaar in zijn leven grijpen. Kan God in één keer zeggen, mijn kind, al die pijn die jij hebt, dat hebben mensen gedaan. Dat heeft de Satan gedaan. Dat heeft deze gevallen wereld gedaan. Ik niet. Keer je naar mij toe. En er zal jou nog veel pijn worden gedaan. Misschien juist door christenen. Maar ik zal jou nooit pijn doen. Als je mij leert kennen. Dan kan alles geroofd worden. Behalve de Heilige Geest. En daarom wil je de Heilige Geest geen verdriet doen. Hij is jouw intimiteit. Hij is jouw duifje. Hij is jouw troosten. Jouw leraar. Hij is alles. Hij maakt van jou de gezalfde. Want ook Jezus was op dat moment helemaal mens, maar werd gedreven door de Heilige Geest. En hij zocht de stilte op 's nachts op de berg. Om God te verstaan. En dat leerde hij steeds aan de discipelen. En dat leerde hij hun steeds. Vanuit het Oude Testament. Vanuit het leven bijvoorbeeld van Israël. Laten we eens Lucas hoofdstuk 13 gaan lezen. Dit is zo interessant, want dan lezen we al dat Jezus werd gestuurd in eerste instantie niet voor de wereld, maar begon bij Israël. Bij de oogappel van God, bij het uitgekozen wereldstukje door God. En daar staat het volgende. Ik lees vers 1 tot en met 5. Er waren op dat moment ook enkele mensen aanwezig die hem vertelden over de Galileërs van wie Pilatus het bloed vermengd had met hun offers. Hij zei tegen hen, denken jullie dat die Galileërs grotere zondaars waren dan alle andere Galileërs, omdat ze dat ondergaan hebben? Zeker niet, zeg ik jullie. Maar als jullie niet tot één keer komen, zul je allemaal op dezelfde wijze omkomen. Of die 18 die stierven doordat de Siloam-toren op hen vielen. Denken jullie dat zij schuldiger waren dan alle andere mensen die in Jeruzalem wonen? Zeker niet, zeg ik jullie. Maar als jullie niet tot één keer komen, zul je allemaal net zo sterven als zij. Hij vertelde hen deze gelijkenis. Ik ga zo de gelijkenis vertellen. Maar voordat ik dat vertel, is dit iets heel belangrijks. Hier zegt Jezus de waarheid. En wij lezen er zo vaak overheen. Of wij denken, oh, ik lees dit, ik begrijp dit wel. Maar dit geldt net zo hard voor mij als voor jou. Hè, de laatste stukje vers. Het gaat over al die mensen die dan wel gestraft zijn voor het oog. Die hadden gewoon op dat moment weg. En waren op dat moment wel, misschien wel even een voorbeeld om mensen wakker te schudden. Want Jezus zegt vanaf vers 5, zeker niet, zeg ik jullie. Maar als jullie niet tot één keer komen, zul je allemaal net zo sterven als zij. Wow. Daarom, we hebben een heilige God. Geen knikkermaatje. We hebben een heilige God. En hoe kan ik dan bepaalde zondes goedkeuren? Omdat ze zo normaal zijn geworden in deze wereld. Daarom vertel ik jullie net hoe belangrijk God is. Hoe belangrijk de kerk in de maatschappij is, maar wel een gezonde kerk. Niet een kerk die humanistisch wilt worden. Niet mensen die zich christen noemen, maar zo verwond zijn door de kerk, andere mensen gaan verwonden. Of in plaats van christelijk doen, humanistisch doen. Zo lijken dingen heel erg mooi. Maar de Bijbel is de waarheid. Toch? Waarom noem je je anders christen? Laat je dan gewoon zeggen, ja sorry, ik heb niks meer geloof in humanisme. Dan doe je in principe niks verkeerd. Maar wanneer jij zegt, ik ben christen, en je luistert niet naar de Bijbel, heb jij straks een groot probleem boven.
Want God heeft zijn zoon gestuurd om dat te openbaren. En dit stukje vertaalt Jezus tegen de Joden. Die denken dat ze dicht bij God leven. Omdat ze weten, ik ben uitverkoren. Omdat ze weten, God heeft onze voorouders gered. We komen uit het nageslacht van Abraham. We zijn verlost uit Egypte. Ze zijn zo verblind geraakt, dat ze zich misschien wel zelf goden voelden. Omdat zij het wel beter wisten als de rest van de wereld. Omdat God voor hun strijdt. Maar God kan alleen voor hun strijden en dat geldt vandaag ook voor ons. Dank u Jezus, door zijn offer kan God alleen strijden voor jou en mij als we op zijn pad lopen. Als wij niet voor God lopen, maar achter God lopen. Als wij niet met God in discussie gaan, hè? Een discussie gaan met God, dat mag. Maar is vaak, soms wel, maar vaak niet wijs. Kijk, hè? Ik bedoel, als ik tegen God zeg, ja, God, u zegt links, maar ik wil rechts. En ik blijf zeuren, is God, denk ik, zo lief dat hij op een gegeven moment, weet je wat? Doe maar. Oké, wat jij wil. Dat herkennen we allemaal wel. Ja. En dan kom je erachter, ik moet snel weer terug bij God. En is God zo lief, dat hij zegt, goed zo, kom maar mee. Hij had nog erger gekund als je niet had gebeten op mij. Want ik heb die omstandigheden gezien en geholpen. En denk aan het verhaal van Simpson. Simpson echt altijd naar God had geloven, was die misschien wel oud geworden. Maar Gods plan kwam wel uit in Simpson. Gods plan komt wel uit in jouw leven. Alleen komt het honderdvoudig uit, zodat jij ook daardoor gezegend wordt, of niet? Want God wil wel graag gezegend zijn hier op aarde voor jou. God wil wel dat jij kan genieten ook van deze wereld. Dat wil hij echt, want hij houdt van jou. Maar soms moet er geofferd worden. Kijk maar, Jezus, de grootste offer. De grootste wat God had, zijn zoon. En wij mogen dat ook weten, dat het niet om ons draait. Maar om mensen terug te brengen naar God. Dat is het allergrootste geschenk wat je mens kan geven. Zonder dat ze het doorhebben. Misschien hebben ze het pas door als ze sterven. Misschien hebben ze het pas door als ze op sterfbed liggen dat ze dachten, wow, wat vroeger verteld werd aan mij, waar ik niks van wilde weten, ik heb het toch nodig. God is zo lief. Dat zelfs op het allerlaatste moment van een zondaar vergeving mogelijk is. Maar het doel in zijn leven heeft hij nooit gehad. De schatten in de hemel heeft hij niet. Die schatten hier op aarde laat hij allemaal achter. En Jezus probeert dat duidelijk te maken onder anderen in deze vers. Als je de context ook leest, zie je, snap je het nog beter. Maar hij legt uit aan de mensen dat niet per se de slechte mensen waren. Maar dat jullie allemaal eigenlijk verrot en slecht zijn. Maar dat deze mensen even als voorbeeld zijn hoe het ook met jou kan aflopen als je je niet bekeert. En dan doet Jezus iets wat de Joden goed begrijpen. Omdat God een landbouwer is. God is de baas over het land. En een wijngaard is van God. God is de wijnbouw. En dan gaat er een hele mooie overdenking zijn. En Jezus profeteert al ook over zichzelf. Want dan lezen we ineens vanaf vers 6 en 7 iets. Wat Jezus zal laat merken. En ik ben benieuwd of jullie doorhebben wat ik straks probeer uit te leggen. Vers 6 en 7. Hij vertelde hun deze gelijkenis. Iemand had een vijgenboom in zijn wijngaard geplant. Nou, een vijgenboom staat voor Israël. En de wijngaard is de wereld, want alles is van God. En God zette er een vijgenboom in, Israël. Hij vertelde hem deze gelijkenis. Iemand had een vijgenboom in zijn wijngaard geplant en ging kijken of de boom vrucht droeg. Maar hij vond geen vijgen. Wow, hij vond geen vijgen. Een mooie vijgenboom, mooi Israël, maar waar zijn die vruchten op dat moment? Dat wil Jezus duidelijk maken aan het volk. En het volk had het door. Want ze kennen de symbolen goed. En dat is zo belangrijk. Als we de Bijbel lezen, dat we niet denken, ja, leuk voorbeeld van Jezus, ik snap het. Nee, je snapt het op een menselijk verstand. Als je de Heilige Geest, 1 Johannes 2 vers 27, ook je leraar laat zijn, dan gaan je ogen echt open. Dan denk je echt van, wow, Heer. En vers 7. Hij zei tegen de wijngaardenier, al 3 jaar kom ik kijken of die vijgenboom vrucht draagt. Maar tevergeefs, hak hem maar om. Want hij dient tot niets en put alleen de grond uit. Wie kwam 3 jaar lang in Israël? Wie offerde zijn goddelijkheid om mens te worden? Om 3 jaar lang zijn best te doen. Om mest te geven, om zonlicht te geven, om water te geven, om waarheid te geven.
En het ergste voor alles is, het ging niet zo makkelijk. Want er heeft nog heel veel moeten gebeuren en moeten lijden ontstaan in Israël. Nadat Jezus gestorven was aan het kruis. Maar Jezus spreekt hij zelf. Ben hij drie jaar lang geen vrucht. En kijk wat er dan staat. Vers 8. Maar de wijngaarder die zei, Heer, laat hem ook dit jaar nog met rust. Tot ik de grond eromheen heb omgespit en het mest heb gegeven. Misschien zal hij dan het komende jaar vrucht dragen. En zo niet, dan kunt u hem alsnog ommaken. Jezus kwam in eerste instantie voor Israël. Wij zijn allemaal daardoor ingeënt met de edele olijfboom. En allemaal mogen wij vrucht dragen. En dankzij deze Jezus, dat God niet die vijgenboom helemaal in de fik had hoeven zetten omdat er geen vrucht aan kwam, kwam er vrucht. Johannes, Petrus, noem ze maar op de discipelen. En ze werden vurig. Uiteindelijk werd zelfs Paulus, de gemene Saulus, werd aangeraakt op Damascus. Paulus, en hij ging de wereld om. Hij begon met een zaad. En het zaad wilde sterven om vrucht te brengen. Jezus was maar één persoon die helemaal kwam. Die geen vrienden maakte, maar wel de weg vrij maakte. En uiteindelijk toen hij stierf. En 10 dagen later, of 50 dagen later met Pinksteren, een geweldige preek werd, kwamen er heel veel mensen ook nog eens tot geloof. Ze zagen bij het kruis wat er gebeurde, dat ze waarschijnlijk, en sommigen wisten het zeker, wel een fout, dit was wel de Zoon van God, wat hebben we gedaan? En God was zo lief dat hij niet zei, jullie hebben mijn Zoon vermoord, jullie wilden niks van me weten, jullie zullen sterven, jullie zullen branden. Nee, 50 dagen later, omdat Petrus zo dapper was, zijn mond opende en zei, bekeer je en laat je dopen. Duizenden mensen werden gered, die allemaal het bloed van Jezus aan de handen hadden. Wij hebben dat allemaal, we hebben het bloed aan onze handen. En het enige hoe we het kunnen reinigen, is door deze Jezus in ons leven te laten. Niet meer vanuit ons humanisme te denken van, ah ja, het zijn niet veel mensen, ah ja, we leven in het jaar 2022. Nee! God kan alleen maar redden op zijn voorwaarden. Op zijn manier. Natuurlijk moeten we compassie hebben voor de mensen. Natuurlijk moeten we bidden. Natuurlijk moeten we weten hoe we ze kunnen bereiken. En als we van hart tot hart relatie hebben, en ze zijn hongeriger, en ze willen meer weer weten, dan komen ze zelf met de vraag. Want de Heilige Geest is nogmaals een leraar. Hij openbaart. Voordat ik wil afsluiten, wil ik vandaag nog één getuigenis vertellen. Wat ik vanochtend meemaakte. En wat ik weer zo mooi vond. Want in de kerk, over het algemeen, komen christenen. Dus ik ben ook een voorstander dat er in de kerk een stevig en een goed woord gebracht mag worden. Anders moet je maar gewoon lekker naar een huisgroepje gaan. Of met vrienden afspreken die gelijkgestemd zijn. Ergens op de ijzerkade zitten of op het terrasje. Oh, wat is God goed en halleluja. Of lekker naar een worshipavond. Niks mis mee, heerlijk. Dat is ook heel belangrijk, daar ben ik voorstander van. Maar in de kerk moeten we geen water bij de wijn. Dan moeten we kijken wat er in de wereld gebeurt. En daar moeten we op inspelen. En dan ben ik trots op een bediening die Zoeklicht heet. Die durft te spreken over dingen waar anderen niet durven te spreken. Want dit is de boodschap waar je mensenlevens mee kan redden. Dit is de boodschap die jou bewust maakt dat je een zondaar bent. Dit is de boodschap zodat je de buitenwereld laat zien dat je niet een hypocriet christen bent. Een christen noemt maar de Bijbel niet navolgt. Nee, dit zijn belangrijke dingen dat je ook buiten laat zien. Waarom jij een christen bent. Waarom jij mensen lief hebt. En zelfs de zondaar lief hebt. Maar niet de daad. Omdat God de wereld lief heeft. Dat hij zijn Zoon heeft gestuurd. Omdat de blinden weer zullen zien. Geestelijk. Want er zijn zelfs leringen die ik niet geloof. Die zeggen, ja soms moet je vaker bidden. Want zelfs Jezus staat in de Bijbel dat hij 2 keer moest bidden. Toen iemand blind was, zag hij eerst niet goed. Toen bad hij nog een keer, zag hij goed. Maar God heeft mij iets geopenbaard. En ik geloof dat. Daarom zeg ik ook, standvastig, ik geloof dat God mij het heeft openbaard. De eerste keer dat Jezus bad voor die blinden, toen deed Jezus iets wat veel belangrijker was dan het vlees. Zijn geestelijke ogen gingen open. Want wij mensen worden als bomen beschreven. En wat zag de blinde, die helemaal blind was? Bomen! En toen Jezus dan nog een keer bad, toen zag hij de mensen. Jezus wist dat. Met andere woorden, het geestelijke is belangrijker dan het vleeselijke.
Als jij één keer hebt gebeden, weet God dat. Tuurlijk moet je vasthouden aan gebed. Dat deed Daniel ook. Misschien is er een geestelijke strijd. Maar Jezus was zo heilig. Hij wist precies wanneer hij kon bidden. Omdat hij de Vader perfect verstond. En toen hij bad op dat moment, had hij meteen de ogen kunnen openen. Maar hij gaf het belangrijkste eerst weg. En dat was dat hij geestelijk zag. Dus ik geloof niet dat Jezus twee keer moest bidden. En ik hoop dat, ja, dat had ik echt op mijn hart om wel te zeggen. Ja, mooi. En ik wil eindigen met een getuigenis. Dit is zo belangrijk. Ik was vandaag aan het hardlopen, want ik zat er ook doorheen. Ik voelde veel strijd voor deze preek die ik hier moest geven, hè Jess? Ik kwam ook naar Jess en ze was zo lief dat ze ook met me mee wilde. Want ik zei echt, wow, ik zit er doorheen, ik weet niet wat er gebeurt. Ik zal jullie details maar besparen, maar ik had vanochtend heel zwaar. Ik zat in een geestelijke oorlog. Niet normaal. Niet normaal. Dus ik wist ergens ook, oké, dit zal wel een goede preek worden of zo. Ik weet niet wat het is, of iets anders, ik weet het niet. Maar er is iets aan de hand. De duivel wil me nu echt gewoon even flink te pakken. En het zal hem bijna lukken. Dus ik zeg tegen Jess, Jess, ik ga even hardlopen. Ik moet even mijn hoofd leegmaken. Dat werkt bij mij. Sport is voor mij soms echt even een uitlaatklep. En ik ga hardlopen. En ineens zie ik daar een jongen. In de vette. Met een mobiel. En hij heeft een t-shirt aan met een hele grote leeuwenkop. En daarnaast draken. En ik liep hem al voorbij. En ineens sprak God op mij. En ik ga terug. Ik zei, gast, ik moet je wat vertellen. Jezus houdt van je. En hij kijkt me zo aan, want ja, dat hoor je niet elke dag. Helaas. Dat is wel de opdracht. Ja. Dat is een profetisch woord voor iedereen. Ja. God ziet jou staan. God houdt van jou. Ja, ik ben een homo. Ja, ik ben een transgender. Ja, ik ben een satanist. Ja, ik ben een heks. Toch ziet God jou staan en toch houdt God van jou. Want jij bent geen vergissing. Jij bent gemaakt met een doel hier op aarde. Alleen jouw ogen moeten geopend worden en dat kan Jezus. Daarom wil ik je introduceren dat God van jou houdt in principe. Dus ik vertel die jongen dat. God houdt van jou. En ik vertel me dat niet alleen. Weet je waarom? Omdat die t-shirt zien. Je hebt een hele grote leeuwenkop. En daarnaast zijn allemaal kleine draken. En wist jij dat vroeger bij Adam en Eva de slang poten had, dus waarschijnlijk een draakachtig wezen was? Nee. En ik kon hem Adam en Eva vertellen. Ik kon hem over de zondeval vertellen. En toen liep ik door. Had nog nooit over Jezus gehoord. Nog nooit. En ik kon dat vertellen. Maar dat is niet omdat ik dat heb gedaan. Ik had door kunnen lopen. Het kwam omdat ik de stem van God verstond. En daar even tijd voor vrijmaakte. En ik wil iedereen daarmee bemoedigen. Kijk, op straat moet je nooit zeggen, bekeer je, gaat naar de hel. Nee, want die mensen zoeken God geen eens. Denk, blijf alsjeblieft weg. Nee, je moet ze pakken. Met de liefde van God. Door te zeggen, God houdt van jou. Dat laat niemand los. Ja. En als je verkering krijgt, dan zeg je voor het eerst tegen je meisje, ik hou van jou. En dan hoop je dat ze dat ook terug zegt. Dat zijn zulke kostbare woorden, dat vergeet je nooit meer. Jezus zegt, met huilende ogen, met gaten in zijn handen, tegen de wereld, tegen de satanisten, tegen iedereen die een afkeer heeft tegen deze God. Ik ben dat niet. Dat is de mens die gewoon is doorgegaan. Ja, maar de kerk, ja, maar dat was ik niet. We lezen openbaringen. Daar zegt God, daar zegt Jezus keihard. Waren jullie maar koud of warm? Maar jullie zijn lauw en ik kots ervan. Er zijn vele lauwe christenen. Ja. Ik ook soms. Vergeef me daarvoor, Heer. Maar ik wil in een fik staan. Ik wil mensen niet een zoetsappig woord geven. Want die klopt niet. Als jij niet de leefregels van de Bijbel gaat volgen, dan blijven het maar woorden. Die woorden brengen jou naar de zoetsappige beloftes van God. Wil jij wonderen tekenen? Wil jij honderdvoudig vrucht dragen? Dat kan niet anders dan op zijn manier. En daarom heb je de Heilige Geest nodig. En daarom moet je luisteren naar de Heilige Geest. En daarom moet je gedragen op arendsvleugels. Op zijn manier. En daar wil ik mee eindigen. Halleluja, dank u Jezus. Amen. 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 Wow.